Breda Nu. Je weet het meteen. En ja, ik heb sowieso een mooie gemaakt, de liefdesduet in de tuinen van Bouvigne. Dat was ook een hele mooie, vond ik. Ja. Ook qua plaatje, heel mooi decor en mooi sfeertje. Ja. En zijn er meer dan 20 volgens mij. Even naar de slotvraag. Wat vind jij het beste wat de Bredaanse Revue ooit op de plank heeft gebracht? Voor mij is dat eigenlijk toch wel de scène, de haven van Breda, waar echt alles volgens mij eruit kwam. Qua dans, qua spelen, qua zingen, qua massa, qua decor, qua sfeer. En ja, dat was gewoon een en al swoeng en gezelligheid en feest. En de energie was daar ook meteen in het hele chassé terug te voelen. Dus dat is voor mij wel de knaller. Nou, heel duidelijk. Bedankt voor je uitleg. En ik stel voor dat we naar dat fragment nu gaan kijken. Heel leuk. Bye.
Wat zeker niet mag ontbreken over een serie over de Bredase Revue, is de rol van een solist of een soliste. Nou, naast mij zit Karen Blommers. Karen, welkom. Karen, wanneer ben jij begonnen met de Bredase Revue? Ik heb in 1991 auditie gedaan voor de Bredase Revue. Daar ben ik dan ook begonnen. Mijn auditie was eigenlijk om eens lid te zijn van een bewegend theaterkoor. Toen heette het nog niet zo, maar dat hebben ze naderhand gedaan. Mm-hmm. Theaterkoor zingt en danst. En tijdens die auditie is gebleken eigenlijk dat mijn stemkwaliteiten zodanig zijn dat ik gelijk een solist... Meteen al? Ja, meteen al. En ik vond het doodeng, want het bleek dat het een stuk was waar ik een dronken operazangeres moest spelen die eigenlijk hunkert naar het verleden, naar de opera's, waarom dat niet meer is. Mm-hmm. Ze is aan de drank geraakt en ik vond het vreselijk moeilijk, want ik weet niet wat het is. Om zat te zijn of dronken. Jij drinkt zelf? Nee. Maar toch gedaan? Nee, maar toch gedaan. Bij Tom van Beek in de huiskamer nog gerepeteerd een aantal keren. Om dronken te zijn? Om dronken te zijn, ja, dat niet. Ja. In ieder geval om het goed voor elkaar te krijgen. Mm-hmm. Nou, en uiteindelijk is het hartstikke goed gelukt. Ja. En dat heeft zo'n vervolg gehad. Hè? En dat heeft zo'n vervolg gehad tot eigenlijk... Kun je wat voorbeelden noemen van solo's of liedjes die jij op de bühne hebt gebracht? Ja, bijvoorbeeld het lied wat me heel lang is bijgebleven, dat is een duet met Mario Frins. En dat heette Stapel verliefd op jou. Mm-hmm. Dat was een hele mooie scène bij IJsvermaak op een bankje samen. Een liedje zingen dat je verliefd op elkaar bent. En daarbij, of het ervoor of erna zat, dat kan me niet meer goed herinneren. Dat heet het lied IJsvermaak op zich met het totale ensemble op toneel. Oh, bij Bouvigne, in prachtige kleren, ja. Bij Bouvigne, ja. Schaatsen op het IJsvermaak. Dat was ook helemaal te gek. Maar ik heb dat ook bij jou. Dat spannende gevoel, jij weet precies wat ik bedoel. Hoe zal jij werkelijk zijn? Stuk venijn. Here.
nummer wat ik heb gezongen in ongeveer 1995, denk ik. Toen ging het over het spook van het Chassé Theater. Dus ik had destijds een duet met een onzichtbaar iemand. Maar dat was ook zo'n mooi lied. Ja, ik stond er helemaal alleen op het toneel tegen een spook te zingen. En dat was voor mij ook wel heel leuk. Tussen twee scènes door glip ik vaak weg bij het koor. Om hier stiekem rond te lopen. Ach, ik weet, het is niet reëel. Ik alleen op zo'n toneel. Maar stilletjes blijf ik op een hoofdrol hopen. Ik was toevallig dichtbij en hoorde wat je zei. Schrik maar niet, ik val best mee. Even voorstellen misschien, ook al ben ik niet te zien. Ik ben het spook van het chassé. Spoken bestaan niet. Oh, laat eens wat horen, zing eens een stukje voor. Meen je dat heus, ik ben altijd zo nerveus. Kom zet eens door, je wou toch een beroep. Vrouw zijn. Ja, als dat kan. Dus niet flauw zijn. Maar oké, dan doe dat. Doe je bij, doe je doe, doe dat, doe dat. Doe dat, doe dat, doe dat, doe dat, doe dat, doe dat. Ja, het is welkom. Maar krachtig, het klinkt prachtig. Ik zou best nog wel wat langer bij je willen zijn om te zingen. Dat je als spook al niet beleeft, als je in een theater leeft. Dat is werkelijk ongekend. Artiesten met een eigen show hebben soms nauwelijks niveau. Maar jij zit barstens vol talent. Ik weet dat ik heus wel wat kan, maar ik word hier toch verlegen van. Klets jij niet een beetje uit je nek? Ik zing hooguit in zin en jij breekt me hemel in. Hou je mij niet voor de gek? Hoe kom je daarbij? Kom, laat nog eens wat horen, zing nog een keer iets voor. Ik weet echt niets meer en mijn keel doet zozeer. Kom ze door, je wou toch een beroemde vrouw zijn. Was dat mijn plan? Dus niet flauw zijn. Ga vooruit maar dan. Padapapapam, padapapapapam, padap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 
en zo prachtig. Ik zou wel uren, dagen bij je willen zijn om te zingen voor jou. Waar ben je nou? Ik wil je zien. Een andere keer misschien. Het moet wel ontzettend spannend zijn om helemaal alleen op het toneel te zijn. Hoe zat dat met die spanning? Hoe ging je ermee om? Op het moment dat ik daar sta en dat ik sta te zingen, is het weg. Maar voordat de revue begint, nou, dan ga ik sterk bij wijze van spreken 1000 doden. Die pilletjes nodig om niet naar de wc te hoeven, zal ik het zo zeggen. Dus voor de voorstellingen, dus echt een aantal jaren heeft dat geduurd. Ik zo nerveus ben. En dat je dacht, wat doe ik mezelf aan? Wat sta ik hier te doen? Ik vind het helemaal niet leuk. Maar ja, je vindt het uiteindelijk wel leuk, want daar doe je het ook voor. Mm-hmm. Om aan het einde van het stuk met iedereen het applaus te halen. Ja, dat is gewoon helemaal, ja, dat is te gek. Ja. Maar die spanning, dat, en ik heb het nog. Ja. Heb je misschien ook nodig?
Heb ik nodig, ja. Want als ik dat niet heb, dan weet ik dat ik dat de dingen ga vergeten. Niet geconcentreerd ben, teksten vergeet. En dus het is voor mij wel een gezonde spanning. Mm-hmm. Maar soms denk ik, dan had ik het maar niet. Nou, is er ook een revue geweest en toen was het echt een combinatie van dansen, acteren en zingen. Hè? Ja. Iets met feeën. Kun je daar iets over vertellen? Ja, dat was voor mij het hoogtepunt van al die jaren. Dat heette Breda Feeriek. Mm-hmm. Inderdaad, dat er drie feeën in Breda zijn gekomen die het reilen en zeilen van de stad eens nader onder de loep gingen nemen. Mm-hmm. En dat was voor mij zelf inderdaad de eerste ervaring, ook met acteren. Dus zang, dans, acteren. En sowieso heel die revue, het was bijna musicalachtig. Ja. Had een sfeer, die vergeet ik nooit meer. Ja. Streling voor het oog, kristallen ramen, vloeren van fluweel. En buiten glans dit eeuwig avondrood. Roze wolken drijven af en aan. Maar ik wil weg, want ik verveel me dood. Er moet nog meer zijn tussen zon en maan. Het jaar erop val je dan niet in een gat? Of, Je valt inderdaad in een gat. Maar gelukkig had ik iets om dat gat op te vullen. Uh-huh. En toen ben je ook even gestopt met de revue. Toen ben ik met de revue gestopt. Maar toen ben ik met een theatergroep in de Avenue Theater de Neeshoes gaan organiseren. Dus dat heeft het gat weer goed opgevuld. En daarna toch weer even een paar jaar terug geweest. Eigenlijk begon het weer met werd ik in december. Het jaar weet ik niet meer. Eigenlijk één maand voordat de revue uitvoering had, werd ik gebeld door Wippel Hoebe of ik misschien toch nog een solostuk wilde zingen, want er was een soliste uitgevonden. Ja. En toen ben ik er eigenlijk weer een beetje ingerold. Ja. Nou heeft de revue heel veel mooie scènes op toneel gebracht, maar wat is nou jouw mening het beste wat de Bredaarse revue ooit op de plank heeft gezet? Nou, het beste sowieso is Breda Feeriek, voor mijn gevoel. En de scène die daarbij hoort, wat ik gewoon prachtig vond, was het bal aan het einde van het... Van Brea. Een asso, hè? Ja. Echt heel mooi. Ja, het was zo'n mooie scène. De veeën, de drie veeën hadden een baljurk aan. Die toen het licht uitging, zaten daar ik weet niet hoeveel lichtjes in. Dat was schitterend. Ja. Dat moeten we gewoon gaan zien. En daarom stel ik ook voor dat we daar naar gaan kijken. En bedankt voor je medewerking. Graag gedaan.
vele terrassen. Modern, vooruitstrevend, dat ben jij. Een voorrecht om hier te vertoeven. De vrijheid die jij als stad ons geeft. Door alles te mogen en nooit iets te hoeven. Een feest dat je hier woont en hier. De stad